Tolerantiepaviljoen op militaire begraafplaats. Venrayse wint tuinontwerpwedstrijd Portugal. Het is vandaag 12 juni, dit is het Peel en Maas Journaal. De Kemphaan gaat huur vragen. Oudere organisaties kunnen voor hun activiteiten tot nu toe gratis gebruik maken van de zeilruimtes in de Kemphaan. Dat gaat met ingang van volgend jaar veranderen. Het verliesgevende ouderencentrum aan het Kennedyplein ziet zich genoodzaakt om vanaf 2015 huur in rekening te brengen. Dat gebeurt ook al bij andere gebruikers van de Kemphaan. Het Duitse Oorlogskerkhof en het Jongerenontmoetingscentrum in IJsselstein hebben vergevorderde plannen voor de bouw van een tolerantiepaviljoen. Redenen zijn de toenemende populariteit en hoge bezoekersaantallen die zorgen voor de nodige druk op de ruimtes van het JOC. Door een nieuw paviljoen te bouwen wordt een plek gecreëerd waar dagactiviteiten voor schoolklassen kunnen plaatsvinden. Maar daarnaast kunnen er lezingen gehouden worden en is het een ruimte om te lezen en studeren. Het tolerantiepaviljoen moet de bezoekers uiteindelijk aan het denken zetten. Nou, de nieuwbouw moet brengen dat een bezoeker die hier naartoe komt steeds weer terug kan komen, omdat er iedere keer wat anders in gebeurt. En de nieuwbouw moet brengen dat je niet alleen de begraafplaats opgaat, maar ook de begraafplaats opgaat en zeker weer verlaat en weet waar het om gaat, waarom die begraafplaats er is en wat eraan vooraf gegaan is. En misschien zelfs gaat nadenken wat jouw rol kan zijn dat zoiets niet meer kan gebeuren. Dat moet het gaan brengen. In totaal gaat de nieuwbouw 1 miljoen euro kosten. Dat geld moet nog bij elkaar worden gehaald door middel van subsidies, nationaal, maar ook Europees. De stichting heeft er vertrouwen in dat dit haalbaar is. Het streven is om volgend jaar al te starten met de realisatie. Ja, wij vinden 2015 een erg mooi jaar om de eerste steenlegging te doen. En 2015 is heel Nederland 70 jaar bevrijd. En dat komt dan eigenlijk heel mooi bij elkaar. De naam van de nieuwbouw, het Tolerantiepaviljoen, is overigens een werktitel. Wat de uiteindelijke naam wordt, is nog niet bekend. Op zaterdag 21 en zondag 22 juni dansen alle leerlingen van Dizzy Dance in hun voorstelling Favola. Afgelopen zaterdag vond de eerste grote repetitie plaats. Samen met Malou Linders schreef Wilma Keizers van Dizzy Dance een verhaallijn waarin verschillende sprookjes elkaar ontmoeten. De komende weken worden de puntjes op de i gezet voordat de leerlingen over 1,5 week aan de bak moeten. Voor de uitvoering is gezocht naar afwisseling en een juiste balans van fantasierijke dansen door kinderen, strakke hiphopdansen, maar ook vernieuwende moderne jazzdansen. De Venrayse ruimtelijke vormgeefster Anita Ebbing heeft een tuin ontworpen die op dit moment in Portugal te zien is. Zij deed mee aan een jaarlijkse internationale tuinwedstrijd en was één van de 11 gelukkigen van wie de tuin daadwerkelijk werd aangelegd. Het thema was Celebration Gardens, een onderwerp dat is gekozen vanwege het 10-jarig jubileum van de wedstrijd. Dus dat was een heel leuk thema en eigenlijk was dat de reden ook waarom ik meedeed. Want ik had meteen een soort beeld erbij en ik dacht van nou, daar gaan we voor, doen we. En wat was dat beeld dan? Hoe ziet die tuin eruit? Die tuin, ik wilde een soort dak maken, een groen dak en waar je lekker onder kunt zitten. En waar je de natuur kunt beleven en waar je meemaakt wat het is om bij wijze van spreken een tomatenplantje te zaaien en het te laten zien groeien. En dat je daarna die tomaat zelf kunt opeten. En dat was eigenlijk mijn opzet. En het idee van met textiel te werken, dus ook echt met vlaggetjes. En het liefst had ik ook doeken gewerkt om met doeken zeg maar schaduw te maken. En uiteindelijk moet het ook een groen dak worden van... dat zijn eigenlijk, hoe noem je die dingen? Dat zijn eigenlijk pompoenen van die grote kalebassen, die gaan er dadelijk hangen. En ja, dan krijg je gewoon een heel mooi dak. De tuin is tot en met eind oktober te zien in Ponte de Lima. Anita zelf heeft de tuin nog niet gezien. Zij bezoekt haar ontwerp in het najaar. Tot zover dit Peel en Maas Journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het vrij helder. Het koelt af tot 10 graden. Morgen overdag is het droog en vrij zonnig. Het wordt 's middags warm met een temperatuur van 23 graden. Ik wens u nog een fijne avond en graag tot morgen.